Herdenken is niet vergeten. Nooit vergeten. Selamat siang. Bu bisa beli bunga? Toen bekend werd dat wij hierheen zouden gaan, dat ik hierheen zou gaan, toen kreeg ik wel verzoekjes van kennissen om me heen om de graven van hun familieleden te bezoeken. En dat is heel mooi. Dat is heel mooi. Dus de band is misschien wel sterker dan zij ook dachten. Ons gebaar is dat we wat bloemetjes gaan neerleggen bij de graven. Ook namens mijn vrienden en kennissen. Het is wel wat ik verwachtte, maar nu zie je het in het echt en dit zijn er heel veel. Het is toch raar als je er echt bent. Wat me het meest opvalt is dat er zoveel ligt in een klein gebied. Zoveel kruisen. Ik denk dat hier rond 4000 mensen te rusten liggen. Dat het zo goed bijgehouden, verzorgd, met zoveel liefde wordt behandeld, dat is heel bijzonder. Roos. De Jong. Er komen heel veel Nederlandse namen voorbij. Kinderen hierachter. Jansen. Breeman, dat zijn hartstikke Nederlandse namen. Dat is apart. En daar ligt de opa van mijn beste vriendin. Ik had al wel bloemetjes gestrooid. Ze vroeg of ik hier even kan kijken. Bij deze. Wat onvoorstelbaar is dat op Java 24.000 Nederlanders liggen. Waar onder andere hier bij elkaar 4000 Indonesiërs, Nederlanders, Nederlands-Indische mensen. En het lijkt dat de tijd hier heeft stilgestaan. En het is heel rustig. Maar het is voor mij ook alsof er om Nederlandse aandacht geschreeuwd wordt. Want ik wist dit niet. En ik ben er bijna zeker van dat heel veel mensen in mijn omgeving in Nederland daar ook niet echt op de hoogte van zijn. Terwijl er misschien wel familie ligt. We zijn nu op Ereveld Ancol, de plek waar onder die boom honderden mensen zijn onthoofd. Dit was in de tijd van de oorlog een moerasgebied. Mangroven, de bomen staan er nog aan die kant, maar dit is allemaal Ereveld geworden, allemaal opgedroogd. Maar hier werden mensen naartoe gesleept en afgemaakt, letterlijk. Ja. En die boom is zo geconserveerd dat die nog eeuwen kan blijven staan.
Op dit veld liggen alleen maar kinderen. En ik kom net afgelopen van een kruisje ver daarachter, want daar ligt een familielid van een vriend van mij. Een oom van 6 jaar oud. De verschillen zijn met gisteren en vandaag dat hier een apart vrouwenveld is aangelegd, een apart kinderveld. Maar het is heel erg intens om mee te maken om hier te zijn en om ook zoveel met kinderen te zien. Huil, huil zo hard je kan, tot het niet meer kan. Huil op mijn schouder en scheld, scheld maar op alles. Op de tijd en op haar keuzes, op de liefde en het verdriet. Nou ja, als je de duizenden kruisen ziet liggen vanuit de lucht of vanuit de verte, het ziet er altijd heel erg licht uit, heel wit, heel luchtig. Maar die kruisen zijn hartstikke zwaar. En dat besef je pas als je hier bent, dat het veel tastbaarder wordt allemaal. En al die verhalen die eraan kleven, dan wordt het helemaal een gewicht. Maar met veel liefde merk ik wel. Hoe ze hier met de graven omgaan, dat is fantastisch. En vecht, vecht nu het moet. Dit is de rustplaats van mevrouw de Vries. En het gedenkteken van haar is een beetje beschadigd aan de zijkant en aan de achterkant ook. Ze hebben een nieuw gedenkteken voor haar gemaakt en die gaat er nu in en deze gaat er nu uit. Oké, van de dag die nog gaat komen, ook al zie je het nu niet. Als je getallen slachtoffers hoort, aantallen, dan zegt het niet zoveel. Maar als je al die mensen bij elkaar levend op een veld zou zien, dan zou het veel meer zeggen. Want getallen zijn voor mij heel vaak maar getallen. Maar als je dan dat verder invoelt van hoeveel mensen het daadwerkelijk zijn, we hebben het over stadions vol. En dan zie je de massa pas echt voor je. Ja. Als je het laat gaan. We zijn het bijna gewend geraakt dat het de oorlog is. Ik zou graag de boodschap willen meegeven, stop met de oorlog, maar er is constant oorlog. Alleen het is ver van ons bed. En op dit veld liggen mensen van ons land, heel veel mensen van ons land, die bijna vergeten zijn. En ik ben er hopelijk ook een beetje om die vergeten mensen een gezamenlijke naam te geven, aandacht te geven. Dat is eigenlijk vergeten de laatste jaren. En hou goed vast als je het laat gaan. Als je het laat